Gewoon wij wordt er bork op de plaats van boer Hotse Bos. Maar Joet leidt het werk even stil, want zijn boerderij is ombouwd tot filmset. En dat is een hele belevenis. Nou, er komt een hele leger roeie hennen. Er komt al wat bij in. Het is, op zich is het heel interessant om dit eens een keer mee te maken. En dan weet je ook eens een keer hoe het al hier opname wordt natuurlijk. Of van een betiert aan werkt het team van camerameesters, acteurs, loedsmeesters en tal van oren om de eerste opnames van Moordvrouw. De 10-delige politieserie maar tak om mei-tijd op RTL te zien wezen. Het verhaal gaat over een Fries politieteam met een regisseur die een opmerkelijke aanpak had. Speelt toch Wendy van Dijk. De serie zou in 2009 al opname worden, maar hoe vertragings op. Joet wie het dan eindelijk z'n vier. Heel erg fijn. Heel erg fijn. We hebben met z'n allen wat gerepeteerd. En we hadden natuurlijk 2 jaar geleden het plan. Maar uiteindelijk kunnen we nu beginnen en daar zijn we allemaal heel blij mee. En ik denk ook wel dat we deze tijd nodig hebben gehad. Want we hebben nu de juiste mensen op de juiste plekken met de juiste verhaallijnen. Dus nu zijn we er klaar voor. Met je camera maken we net te dicht bij de opnames komen, want de makkers willen het verhaal net voor Jan. Maar we zijn toch wel benijd werd de scène in Zwichtem ook gaat. Misschien dat actrice Gaffa voorin tolt, bekend van de film De Helft van 63, wat zie ze wel over haar rol. Normaal werk ik veel op het kantoor, in het laboratorium. En ik mag vandaag mee op onderzoek uit. En dat loopt anders af dan dat in de planning zat. Ja, want je hebt een hoofdwond. Kan je al een tipje van de sluier oplichten? Nee, daarvoor moet je kijken. Dat is ook veel leuker om het te zien in de aflevering zelf. Ik denk dat dit al een tipje genoeg is, toch? Op tal van plakken in Friesland zit er filmen worden. Je kan er dus nog wel eens een cameraploeg zien komen. Wat zeg je? Auto in beginpositie zetten.